In de Oostrumse Oesterham vierde Prins Roy zijn laatste avond als prins van de Karkelingers. Met optredens van Bjorn en Mieke en van de Rockers werd het boeltje nog een laatste keer opgezwierd. Prins Roy en de Oostrumse carnavalsvierders kijken terug op een mooie tijd. En deze vastelovend had ik echt over dat we het samen hebben gedaan en dat we het heel mooi gemaakt hebben. Het was echt van begin tot eind een feest waar wij voorop hebben mogen gaan. Die kans hebben ze ons gegeven, maar we hebben het gewoon echt met z'n allen hier gedaan. En dat was genieten van begin tot eind, echt waar. En wat was nou echt het genieten, wat publiek dat doet? Dat is als je hier, jij ziet er vanavond geweest, hè, je hebt het gezien. We hebben hier gestaan straks met mensen die je kent van de deur op, die je niet elke dag ziet. En we gaan dan samen eren in Erem staat. En we gaan Björn en Mieke met zingen ziet die nummers. Ja, dan krijg je echt een lach op je gezicht. En dan moet ik denken, ja, dat is carnaval. Roy, dan vind ik hem dadelijk veel succes. Houd het er gewoon weg, als het kan. Ja, ik bied wel een keer op mijn tong, dat komt goed eigenlijk. En hoe hebben ze de vastelovend dan beleefd hier in Oostrum? Nou, ook in Venrooy. In Venrooy en Oostrum. Ja, en hoe heb je dat beleefd? Goed, leuk. Goed? Ja, was heel leuk. Alleen maar goed? Of waren er ook bijzondere dingen? Nou, niet echt. Niet echt. Nee, heel bijzonder. Gewoon gezellig, leuk. Ja. Ja, geweldig. Ja. Ik geniet er echt van, ja. En waar geniet je nou van? Nou, van de muziek, hè? Hartstikke leuk. Alleen maar van de muziek? Of heb je nog leuke dingen beleefd de afgelopen dagen met de carnaval? Nou, ja, zeker. We zien de optocht geweest in Venrooy en de optocht in Oostrum. Dus we hebben echt hier wat metgemaakt. Ja. En de roots in Venrooy. Ja. Ja. Dus jullie hebben het hele, zeg maar, alle dagen hebben jullie Alle dagen meegemaakt, ja. fulltime meegedaan, zou ik maar zeggen. Zeker dat, zeker Ja. dat. We hebben er echt van genoten. Ja. En nu is het bijna afgelopen. Nou is het bijna afgelopen. Nog een uur en dan is het afgelopen. En hoe voelt dat? Nou, dat is ook goed geweest, hè? Dat is goed geweest. We hebben lang genoeg deur gedaan. Inmiddels tikten de minuten tot als woensdag sneller weg dan het kwartet lief was. En was het tijd om nog één keer in te halen. Maar uiteindelijk was het tijd niet stil te zetten en kwam het moment dat de klok het eind van carnaval 2018 aangaf. Dat 3 prinsen die Oostrum rijk was, schoolprins Lars van Buitengewoon, jeugdprins Daan en prins Roy, emotioneel afscheid namen van hun functie. Maar wij als trio zullen wij ook nog eens bedanken dat jij het prachtig mooi gedaan. En we zijn blij dat jij ook altijd op onze jeugd was hier gekomen. En dat vonden we prachtig mooi. Dankjewel Oostrum, dankjewel dat jullie er altijd waren. En ik neem een pet voor jullie af. Dankjewel voor de fantastische carnaval. Doe het samen, maak het mooi. Farin uns unendlich Bau,
Thank you.